Ja, ik ben Ab Gieselink. Ik ben inderdaad geboren en getogen in Almelo. Ik zat op het Erasmus Lyceum. En ik ben in mijn studietijd naar Amsterdam verhuisd. En daar woon ik eigenlijk nog steeds. Dus daar woon ik al meer dan 40 jaar. Ik heb recht en filosofie gestudeerd aan de Universiteit van Amsterdam. En ik ben tenslotte in het theater terechtgekomen. Ik heb een theatergroep opgericht. Die heet Theater Nomade. En daar ben ik al 35 jaar de artistiek en leider van. En daar maak ik ongeveer één keer per jaar een groot project wat in het hele land wordt gespeeld, zowel op locatie als bij in voorstellingen in theaterzalen. Verder schrijf ik ook boeken. Ik heb 7 boeken geschreven en ik schrijf ook in bladen en kranten, met name opinieartikelen. Ja, kijk, de partij is eigenlijk voortgekomen uit een stop-lockdown visie, maar heeft een veel breder programma. Dat is toch wel voor vrijheid. Of zijn we ook sociaal voor een basisinkomen en sociale huisvesting. En ja, ik denk dat vrijheidsrechten op dit moment natuurlijk sterk worden ingeperkt. Ik maak me nogal zorgen ook over de toekomst van onze gewoon normale vrijheids- en burgerrechten. Die verwachtingen zijn op zichzelf niet zo heel hoog gespannen. Maar ik vind het wel leuk om een keer mee te doen. En ik help natuurlijk in die lijst. En ja, gezien het feit dat ik natuurlijk heel succesvol was met die 50 interviews en columns voor Café Weltschmerz, blijkt dat er in het land tienduizenden mensen zijn die die columns en die dingen volgen. Een aantal mensen zullen zijn die alleen daarom al op mij stemmen. En in Almelo kan dat in ieder geval. En ga je je ook kandidaat stellen voor de Provinciale Staten? Nou, dat weet ik nog niet. Maar wel waarschijnlijk voor de gemeenteraad. Volgend jaar zijn de gemeenteraadsverkiezingen. En ik denk het nu een beetje de smaak te pakken. En dat wil ik dan ook wellicht wel iets serieuzer doen. In de zin van dat ik wel verwacht dat ik dat misschien wel serieus mee kan doen. En ik ben iemand die natuurlijk al 40 jaar bezig is met politieke programma's. Ik heb een eigen politiek programma ooit geschreven, dat heet Alternatief. Ik heb natuurlijk ook in allerlei kranten en tijdschriften geschreven, ook over Amsterdamse zaken. Nou, de plannen op dit moment, kijk, in feite ben ik natuurlijk theaterschrijver en maker en acteur. Dat ligt op dit moment wel heel moeilijk. Ik zou het liefst daar zo nu en dan in door willen gaan. Ik heb natuurlijk wel een praktijk nu ook ontwikkeld als internet-tv-journalist, zou je kunnen zeggen. En dat is iets waar ik ook eigenlijk in door zou willen gaan. Dus ik denk dat ik in de media, de journalistiek, ook een aantal projecten zou ontwikkelen.